Welkom, u heeft afgestemd op Breda Nu. En wij zijn bij atletiekvereniging Sprint te gast. Want Samenloop voor Hoop is net geopend. Geopend door onze wethouder Mirjam Haag. En naast mij staat de voorzitter van dit hele spektakel, ja. Jos Vieglarek. Vieglarek. En de echte Polen zeggen Vieglarek. Jij, ja, is dat zo, ja? Ja, maar iedereen zegt hier gewoon Vieglarek en daar houden we het gewoon voor. Poolse roots. Mijn vader is Pools oudstrijder. Daar, ja, mag je best trots op zijn. Ja, ik ben zeker trots op hem. Voorzitter van Samenloop voor de Hoop. Ja. De eerste keer in Breda. Ja. Waarom is dit pas de eerste keer? Waarom het de eerste keer is, weet ik niet. Je moet maar zo denken, ergens moet het de eerste keer zijn. Zo is dat. Een jaar of twee, drie geleden is men eigenlijk al begonnen met proberen enzovoort enzovoort. En vorig jaar maart ben ik benaderd van, goh, zou jij niet voorzitter willen zijn? Nou, daar hoef je niet zo lang over na te denken. Nee. Als je vrouw ermee behept is en gelukkig goed afgelopen. Maar als je jongste broer vorig jaar overleden is en iedereen kent wel in zijn eigen familie, ja, of in zijn vriendenkring of in de werk mensen. En dan is het eigenlijk niet zo moeilijk meer om ja te zeggen. Voor de mensen die nu thuis zitten te kijken, we hebben afgesproken dat we elkaar mogen toetvailleren. Jawel. Dat is, heeft niks te maken met geen respect hebben. Nee, ik heb juist heel veel respect voor je. Dankjewel. Je werkt met ongelooflijk veel vrijwilligers. Kun je daar iets over vertellen? Hoeveel vrijwilligers zijn hierbij betrokken? We zijn met een vaste groep van ongeveer 10 man. En die hebben regelmatig de vergaderingen. Eentje doet de logistiek, de andere doet de catering, de andere doet de muziek, de andere doet de sponsoring. En zo hebben we verschillende groepen en die doen allemaal wat. Hebben we nog meer vrijwilligers? Ja. En iedere organisatie binnen de organisatie die zoekt mensen om te helpen. En ja, die zijn vandaag en morgen aanwezig om alles in goede banen te laten verlopen. Voor de mensen die absoluut niet weten wat dit inhoudt, leg eens in het kort uit wat Samenloop voor Hoop is. Samenloop voor Hoop, eigenlijk zegt het al een beetje, we lopen samen voor hoop. De kleur van de hoop is paars, dus daarom lopen we bijna allemaal in paars. Maar om enig onderscheid te zijn met organisatie, hebben wij witte shirtjes. De bedoeling is om voor kanker zoveel mogelijk geld op te halen voor onderzoek. En waarom is dat zo belangrijk? Als iemand je longontsteking heeft of TBC, dan is het bijna voor iedereen hetzelfde. Maar kanker, daar kun je van je neus tot aan je tenen overal hebben en overal is het anders. En daarom zijn er zoveel onderzoeken nodig. En daar is ook veel geld voor nodig. Dus daar doen we het voor. Heb je een streefbedrag? Wij hebben geen streefbedrag. Voor ons gaat het om, iedere euro is er één. Het is de eerste keer dat het hier gebeurt. En het zou hautein zijn om te zeggen, we moeten zoveel. Wij wachten gewoon af en morgen na 2 uur weten we hoeveel het ongeveer is. Ik zette 1 stap over de drempel en ik proefde de ongelooflijke leuke en gemoedelijke sfeer. Dat is ook. Heel gezellig. Ja, ik kan daar niet over oordelen wat jij vindt, maar ik vind het zelf ook. Ja. En zo zijn ook altijd de vergaderingen geweest en zo is ook de samenwerking met Sprint geweest. Want het voordeel van hier op Sprint is dat iedereen bij elkaar is. Alles dichtbij. De zorg is hier dichtbij. De catering is hier dichtbij. Mensen zien elkaar constant. En dat gaat heel gemoedelijk. Zijn er een hoop verenigingen betrokken bij dit evenement? Kun je daar iets over vertellen? Er zijn verenigingen, maar ook bedrijven die zich ingeschreven hebben. Een sportschool heeft zich ingeschreven. Dan is er ook nog iemand die wil 100 kilometer lopen in die 24 uur. Die laten we gewoon lekker lopen en die is gesponsord ook voor die 100 kilometer. En als ze het haalt, verdubbelen ze het. Dus we hebben van alles en nog wat binnen. Leuk. Jos, wij wensen jullie ongelooflijk veel succes, maar ja, vooral veel plezier. Want ja, juist dat laatste is belangrijk. Wij, ja. We vieren samen het leven. Juist. En dat proberen we vol te houden. En laat het morgen zo zijn, afhankelijk van het geld, dat het voor iedereen dat heeft gegeven wat het gewild werd. We staan nog aan het begin van het spektakel, maar ik wil je nu al heel erg bedanken, ja, voor deze prachtige activiteit. Okay. En breng dit alsjeblieft over naar de andere vrijwilligers. Doe ik. Oké, dankjewel. Alles lijkt stil te staan, maar het leven om je heen gaat volkomen door. En juist die mensen om je heen willen graag iets voor je betekenen. En ik ben blij dat met deze loop, de loop die
al 200 keer elders in Nederland is gehouden, maar nu ook in Breda, dat we daarbij stil kunnen staan. En help elkaar, steun elkaar, maar geniet ook van het moois om je heen. 5, 4, 3, 2, 1. Go! De Samenloop voor Hoop is geopend door wethouder Mirjam Haag. Staat bij mij aan tafel. Welkom. Dankjewel. Ik wou eigenlijk zeggen kerstvers, maar zo kerstvers bent u niet. Nou, kerstvers in deze portefeuille ja. Sinds donderdagavond als wethouder gezondheid in ieder geval. Ja. Waren de onderhandelingen moeizaam of hoe ging dat? Nou, de onderhandelingen is altijd iets bijzonders natuurlijk. Je hebt verkiezingen en je gaat met ziel en zaligheid de verkiezingen in. En dan komt er een uitslag en dan zijn er vele combinaties mogelijk. Dus dat is altijd een ingewikkelde periode. Zeker als je ook je werk zo graag doet en zo graag nog je dingen wil voortzetten. Ja. Maar de verkiezingen zijn er niet voor niks. Dus je moet met elkaar echt wel goed in gesprek van ja, hoe zien die komende 4 jaar eruit. En dat is goed gegaan. Ik ben heel tevreden. Zorg, onderwijs en dienstverlening in de portefeuille. En we staan hier voor de zorg. Ja. Dat klopt. Dat is een beetje een roeping ook als wethouder, denk ik. Dat is absoluut een roeping. En ik moet je een klein beetje verbeteren. Want zorg, onderwijs en dienstverlening was mijn portefeuille in het vorige college. En sinds donderdagavond is het wethouder gezondheid, wijkaanpak en leren. En vrij bewust gekozen om in plaats van wethouder zorg, wethouder gezondheid te zijn. Omdat natuurlijk hebben veel mensen zorg en ondersteuning nodig, ook in Breda. En dat is een fors onderdeel van je portefeuille om juist aan mensen bij wie het niet meer zelfstandig gaat hulp te bieden. Maar het is ook belangrijk om na te denken met elkaar, hoe blijf je nou gezond? Ja. En ook als niet alles meer vanzelfsprekend gaat, hoe kun je toch volop blijven meedoen? Dus hoe kun je je meer richten op je gezonde deel dan het deel wat misschien niet meer gaat. Wat zijn de hobbels die u nog moet nemen in Breda met betrekking tot gezondheid? Ja, er zijn toch nog wel flink wat hobbels te nemen. Want zoals hebben de afgelopen 4 jaar toen ik dit in portefeuille had, hebben we als gemeente heel veel taken gekregen, erbij gekregen. Maar is er ook fors bezuinigd vanuit het Rijk. Dus we moeten met minder geld veel meer mensen verzorgen. En als je kijkt naar de demografische ontwikkeling, ook in Breda, veel meer ouderen. Bijvoorbeeld in onze samenleving, die langer zelfstandig thuis wonen, dan hebben we als gemeente gewoon een veel grotere doelgroep te verzorgen met elkaar. Weet u daar een percentage van? Nou, het percentage weet ik sowieso niet, wat dan percentage ouderen is, maar wel dat we op dit moment 13.000 mensen vanuit de WMO, de wet maatschappelijke ondersteuning, ondersteuning bieden. En de doelgroep, ja, die is groeiend. Ja. Ja. U heeft net de Samenloop voor Hoop geopend. Ja. En ik weet zeker dat u dat niet zomaar plichtsmatig doet. Iedereen heeft in zijn omgeving wel iemand waar hij aan denkt. Absoluut, ja. En dat heb ik ook. En dat inderdaad klopt. Iedereen heeft, denk ik, wel iemand. En daarom, ja, de afgelopen weken ook, als je zag de Europa-run, hebben zoveel vrienden en bekenden van me aan meegedaan voor iemand anders. Alpe d'Huez en vandaag weer deze samenloop geeft ook aan dat heel veel mensen geraakt worden. En ik, ja, naast familieleden bijvoorbeeld, heb ik op dit moment een van mijn beste vriendinnen die aan het strijden is. Een vriendin die net als ik jonge kinderen heeft, schoolgaand zijn, waar je je niet kan voorstellen bij wat als dat niet beter is over een bepaalde tijd, over een aantal jaar. Dus goed om bij stil te staan. En ook goed om af en toe met elkaar ook het leven te vieren. Ja. En ook stil te staan bij de dingen die nog wel goed samengaan. Dan open je zoiets met heel je hart.
Met heel mijn hart. Ja, absoluut. Mooi. Dat is, ja, mooi. Dat is, ja, mooi. Zeker. Het Amphia is op dit moment aan het vertimmeren, zou ik bijna zeggen. Nogal aan het vertimmeren. Wat gaat dat voor Breda betekenen? Ja, we krijgen een fantastisch mooi ziekenhuis voor de hele regio. En de vernieuwing, het zijn niet alleen nieuwe kamers waarin mensen behandeld kunnen worden of waarin mensen liggen. Maar het zit hem ook in een stuk technologie en nieuwe kennis die er mogelijk wordt ontwikkeld. En ja, dat gaat voor Breda veel betekenen. Sowieso, het is een hele grote werkgever. Maar echt goede zorg, patiëntgerichte zorg, waarbij die patiënt echt centraal staat. Ja, daar kunnen nog wel wat verbeteringen, vindt Amphia zelf. Ja. En daarin werken we goed samen. Als je kijkt naar specifiek de reden waarom we hier staan, hè, met betrekking tot oncologie. Ja. Gaan we daar iets bijzonders voor betekenen voor Nederland, in Nederland? Want iedereen heeft zo zijn eigen specialisme. Ja, ja. Nou, en Amphia heeft ook zijn eigen specialisme en die houden ze ook. We hebben natuurlijk een Daniel de Hoed kliniek. Zo'n dergelijke vorm zal hier in ieder geval op korte termijn niet komen. Maar bijvoorbeeld zijn er wel ontwikkelingen, ook met het Verbeter Instituut, waar als het gaat om onderzoek en nieuwe kennis, ook wel in Breda nieuwe ontwikkelingen gaan, ja, plaatsvinden. Dus dat is wel heel mooi. En dan geeft zo'n nieuwbouw daar wel weer de ruimte voor. Ja. Fijn dat u even bij ons in de uitzending wilde zijn. Heel graag gedaan. Leuk dat u deze Samenloop voor Hoop geopend hebt. En we hebben een andere wethouder gezien die met haar hart dit mooie festijn geopend heeft. Absoluut. Dankjewel. Graag gedaan. Maarten van der Weijden, Olympisch kampioen. Wie kent hem niet, is ambassadeur voor Samenloop de Hoop. Hij sprak het volgende filmpje voor ons in. Ik ben Maarten van der Weijden. Ik ben Olympisch kampioen open waterzwemmen van 2008 in Peking. En ik ben vriend van KWF Kankerbestrijding. Ik was 19, heel veel aan het zwemmen, aan het studeren ook. En toen kreeg ik opeens de diagnose leukemie. Vreselijke tijd, pikzwart, moest ik opeens in een ziekenhuiszaal gaan liggen en stortte mijn wereld in. Ik kreeg een stamceltransplantatie en ik had het geluk te herstellen. Toen kwam ik erachter dat die stamceltransplantatie die mij deed herstellen, dat het onderzoek daartoe gefinancierd is door KWF Kankerbestrijding. En als je die link zo duidelijk hebt, ja, dan kan ik natuurlijk alleen maar een heleboel dankbaarheid voelen. Dus sinds dat moment zet ik me in voor KWF Kankerbestrijding, zodat er nog meer onderzoek gefinancierd kan worden. Zodat hopelijk de kans op herstel voor patiënten van vandaag en voor morgen groter zal zijn. Ik ben vriend van KWF. Tijdens de Samenloop voor Hoop lopen hier mensen rond die kanker overleefd hebben. Die zijn hier eregast. Survivors worden ze genoemd. En een van die survivors is Helene van Waas. Die staat hier bij mij aan tafel samen met je broertje, moest ik zeggen. Ja. Jij bent een duidelijk jonger. Ja, zeker. Wat heb je gehad of wat heb je nog steeds? Ik heb nog Hodgkin, lymfeklierkanker. Ik ben nog midden in de behandelingen, dus maandag begin ik met de bestraling. En wat zijn dan de symptomen die je hebt? Ik had alleen een bobbeltje in mijn nek. Maar er zijn veel meer symptomen die ik eigenlijk gelukkig nog niet had. Maar dat bobbeltje zat er wel al een half jaar. Dus dan ben ik toch maar even naar de huisarts gegaan om te gaan onderzoeken wat er was. En zo de hele molen in van wat zou het kunnen zijn. En dan krijg je de diagnose kanker. Wat doet dat met je? Ik heb misschien gelukkig voor mij eerst de verwachting. Nou ja, ze hadden het vermoeden dat ik kanker had. Die heb ik eerst gehoord en daarmee ben ik zelf eigenlijk vanuit gegaan. Ga van het slechte nieuws uit en ga iedereen in je omgeving al verwittigen. Het is heftig, maar dan ben je misschien een stapje voor in plaats van dat je moet zeggen ik heb echt kanker. En ja, je schrikt. Je snapt het niet, want ik had niks. Dat heb ik heel lang gezegd. Ja. Ik heb niks. Nee. Maar ja, als je niks hebt, ga je dood. Wat ik ook wel weer heel mooi vind, is dat jij in het voorgesprek hoort zeggen, ja, maar ik wil wel beter. Ja. Ja. Ja, ik word ook echt beter. Dat is mooi, en dat heb ik vanaf moment 1 heb ik dat geloofd. En zo ga ik er volgens mij ook mee om. Ja, zeker. Dus je merkt dan wel ook aan mijn omgeving dat ik misschien soms een beetje te gemakkelijk ben in hoe ik ermee omga. Je hebt één broer of heb jij meerdere familie? Ik heb een zusje. Ja, ja. Ja. Wat deed het bij jullie, Chris? De eerste schok was al echt heel groot. Maar na een tijdje werd wel duidelijk dat Helene last van heel weinig.
ze was moe inderdaad en ze had een dobbeltje. Maar ze ging er heel positief mee om en die insteek van ik wil nog heel veel doen. We moesten vaker eerder wat temperen dan soort van zeggen het komt wel goed. Ja. Je maakt een heleboel emoties door, hè? Waaronder andere ook verdriet. Er is ook een moment van verdriet. Ja. Hoe ben je daarmee omgegaan? Kun je dat ergens kwijt? Ja, moeilijk. Ik heb dat soms wel. Ik heb voornamelijk verdriet als ik merk dat ik echt niks kan. Die dagen heb ik gewoon gehad. En dat doet gewoon zin. Maar je merkt ook dat je zo door... Ja, je moet doorgaan. Je hebt geen keuze. Je gaat in heel die behandeling. En ik denk dat hierna het besef veel meer gaat komen dan dat ik het nu heb gehad. Je hebt een aantal chemo's gehad. Ja. Dat is ook geen flauwekul. Nee, vooral de laatste keer hebben 6 gehad. Dat zijn 3 kuren bij Hodgkin. Die laatste 2... Volledig uitgedaan. Sorry? Je hebt die alle kuren volledig uitgezet. Ja. En want soms breken ze op het laatst een beetje af, hè? Nee, het was gewoon een volle bak. Mijn lijf kon dat een soort van aan. Maar de laatste 2 waren wel heftig. Heel en ziek van geweest waarschijnlijk. Ja, een aantal dagen steeds zieker word je ervan. En ik woonde op mezelf. En dat wilde ik ook per se blijven doen. Maar ik denk dat als ik nog meer chemo's had gehad, dan denk ik niet dat ik dat nog had gekund. In ieder geval niet de eerste week. En dat is wel heel heftig als je dat gaat realiseren. Je woont op jezelf? Heb je partner thuis? Nee, ik heb wel een vriend die ik heb leren kennen tijdens mijn ziekteperiode. Oh, dat is mooi. Die snapt het. Ja, hij kan maar goed remmen, zal ik het zeggen. Is hij ook ziek? Nee, dat niet. Nee, okay. Dus hij is heel makkelijk mee om. Ja. Je draagt een muts. Heeft de chemo ertoe geleid dat je haar verloren bent? Ja, niet alles. Ik ben heel trots op dit nog mijn eigen haar. Nee, maar ik vind het zelf ook fijner met een muts. Maar dat is voor niemand leuk om zijn haar te verliezen, maar dat is voor een vrouw denk ik helemaal een ramp. Ja, ik zie nu zeker de laatste tijd foto's van mezelf van ik had zo lang haar. Tjoma. Dat is wel heftig. Ja, dat is heftig als je ziet hoe mooi dik het haar kan zijn. Ja. Hoe is de prognose? Goed. Tussentijds een scan gehad, tijdens mijn chemo's. En er is nu niks meer te zien, dus die bestraling gaan we doen om te zorgen dat alles wat ook op die scan niet te zien is, echt ook weg te krijgen. En dan is het gewoon op naar beter worden. Dus dat... Ik zie hier een vrouw staan, barstend van de hoop en de positieve gedachten. Ja. Ik zou graag willen, ik overval je mee, dat je nu iets tegen mensen zegt die naar ons zitten te kijken, die een slecht bericht hebben gekregen. Zo, dat is wel een hele flinke. Ja, ik zit met heel veel hoop. Maar ik heb ook de slechte berichten van sommige mensen gehoord. En dat lijkt me echt bizar. Want dan, mijn wereld is een beetje ingestort. Maar dan denk ik dat je wereld helemaal instort. En ik hoop dat je hoop kan hebben voor de en mooie momenten kan vieren. Dat eigenlijk, dat je daarvan kan genieten. En dat probeer ik ook, ondanks dat dat misschien niet altijd lukt. Maar ik denk dat ik wens jou ongelooflijk veel sterkte. Dankjewel. Want je gaat dit overleven. Dat zie ik gewoon. Ja, dat is de bedoeling. Daar gaan we voor. Helene en Chris, dankjewel dat je hier even jullie verhaal kwijt wilde. Ja, bedankt. Graag gedaan. Ja, dankjewel. Dankjewel. Heel veel mensen zijn gemotiveerd om mee te doen met Samenloop de Hoop. Maar er zijn mensen die zijn extra gemotiveerd. Zoals mevrouw van Kastelen. Zij gaat ervoor om dit weekend 100 kilometer te lopen. Veel mensen lopen tijdens deze dagen mee, zo ook Monique van Kastelen. Maar die doet wel iets heel bijzonders. Jij loopt 100 kilometer, althans dat ga je doen. Ja, mijn poging is om 100 kilometer te lopen vandaag. Wat is jouw motivatie? Eigenlijk een soort lijdensweg voor iedereen die de strijd tegen kanker wint, verliest. De omgeving, hè, dus de achterblijvers, mensen die nu nog steeds strijden. Ik had zoiets van jou, eigenlijk mijn motto was voor deze dag van omdat we allemaal wel iemand kennen in de omgeving. Dit symboliseert een klein beetje de lijdensweg, zeg maar, die je doormaakt. Ja, wat mooi. Wie in jouw omgeving, waar moet je extra aan denken? Mijn ouders. Mijn vader is 10 jaar geleden overleden. Niet aan kanker. Hij heeft wel kanker gehad. Heeft hij 15 jaar nog mee door, of tenminste, is hij van genezen geweest. En mijn moeder is september 2016 overleden. Dus dat is nog het dichtst erbij. Plus dat je daardoor dus ook gewoon geen ouders meer hebt. Dus dat is een beetje het dubbele. Dus voor haar loop ik nu het beest. En ik zag gelukkig in het programmaboekje dat straks gaat iemand De Roos zingen. Nou, zowel bij mijn vader als bij mijn moeder is dat liedje gedraaid. Dus mijn dag kan gewoon niet meer stuk. Als ik dan nog geen steun heb van boven, dan weet ik het ook niet meer. Dat is een prachtig mooi liedje. Jij kunt met verschillende verenigingen meelopen. Noem er eens een paar. Ik ben geadopteerd, omdat ik helemaal alleen ben als 10, ben ik geadopteerd door
buurtzorg Noord en Zuid. En nou ja, daar heb ik mijn stoel neer mogen zetten. Mijn eten staat daar. Die vangen mij op. Die komen af en toe ook even vragen hoe het gaat en zo. En tijdens de vergadering, de laatste vergadering die wij hier hadden, is er ook een aantal mensen geweest die hebben gezegd van joh, ik loop een paar rondjes met jou mee. En dat is ook gebeurd. En de wethouder heeft, die dame heeft ook al een rondje meegelopen met mij. Dus ja, weet je, je bent al als één ding in een team, maar je bent gewoon één groot team, hè, hier met z'n allen. Dus ja, en ja, natuurlijk 100 kilometer is wat, maar ik zie ook mensen die bij wijze van spreken gisteren of eergisteren nog aan de chemo waren, die lopen nu ook gewoon twee rondjes, weet je. Dan denk ik, ja, dat is natuurlijk ook heel prachtig. Je gaat het halen, ik weet het zeker. En de Rose is vanaf nu onlosmakelijk bij jou verbonden. Dankjewel, dankjewel. We zijn te gast bij atletiekvereniging Sprint. Naast mij staat Johan de Koning en jij bent van de atletiekvereniging Sprint. Ja, dat klopt. Wat is jouw functie? Ik ben bestuursverantwoordelijke voor de accommodatie, dus eigenlijk alles wat je ziet hier, de baan, het gebouw, de kantine, het personeel dat erachter staat, materialen, wedstrijd, trainingsmateriaal, gereedschappen, etc. Dat is eigenlijk wat binnen mijn functie valt. Atletiekvereniging, die herbergt nogal wat verenigingen. Wat moet ik dan denken? Wat voor soorten sport kan ik hier verwachten? Ja, eigenlijk alles wat je op atletiekgebied wat je maar tegenkomt. Hè. Dus dat zijn allerlei werpnummers. We beginnen met discuswerpen, speerwerpen, kogelstoten, kogelslingeren. Maar ook alle loopnummers. Hè. Dus de afstanden vanaf sprintnummers tot en met 10 kilometer of zo wat op de baan gelopen dan wordt. En ja, goed, zo zijn er nog meer van de onderdelen. Je staat hier met een Mitella aan, maar dat heeft niks te maken met de atletiekvereniging. Nee, gelukkig niet. Dat een ongeluk gehad. Ja, ik heb een ongeluk gehad, ja, dat klopt. Ja. Maar gaat het goed nu? Ja, ik heb prima. Ik moet alleen geduld hebben. Ja, dat is het hele leven, ja, Johan. Het hele leven. Ja, dat klopt. Hoeveel mensen zijn er betrokken bij Sprint? Heb je het over het aantal leden hebt, dan praten we over zo'n ruim 2100. Zo. En ja, een vrijwilligers, ik denk door de jaren heen dat we dan toch wel op 250 mensen uitkomen. Het is afhankelijk van, je hebt een aantal vrijwilligers die natuurlijk permanent in beeld zijn. En je hebt natuurlijk ook bij evenementen en wedstrijden mensen die zoals incidenteel, maar met een bepaalde regelmaat, toch bij ons club aanwezig zijn. Maar ja, die banen moeten natuurlijk onderhouden worden. Ja. Gebeurt dat ook door vrijwilligers? Ten dele. Het is zo dat de grond die hier die, ziet, die is eigendom van de gemeente. Daarop is de baan gelegd, ook door de gemeente. Die is eigendom van Sprint, van de gemeente. En het gebouw is van Sprint zelf. De gemeente die doet het groot onderhoud. Hè. Dus als er met apparatuur of motorisch iets moet gebeuren, dan doen zij het. En wij hebben zelf een klusploeg van zo'n 6 mensen die wekelijks allerlei onderhoud doen. Niet alleen aan de baan, maar ook aan het gebouw en de materialen en zo. Dus ja, het is, wat dat betreft zijn de mensen wel actief. Samenloop voor Hoop staat voor de eerste keer hier. Ja. Dat hebben jullie graag gewild. Nou, ik ken Jos Vichlerek eigenlijk al heel erg lang. En die liep al jaren terug met het idee om dit te gaan organiseren. En er, ja, dan zit je wat te brainstormen over mogelijkheden. En onmogelijkheden vooral ook. En ik zeg van, joh, doe dat nu bij Sprint. Dan heb je allerlei faciliteiten. En je hebt er een mooie prachtige baan. De ligging is perfect. Nou, en zo zijn ze eigenlijk hier terechtgekomen. En wij vinden het ook erg plezierig dat ze hier zijn. Wel een behoorlijke impact, hè? Ja, behoorlijk. Een behoorlijk impact, ja. Dat is het inderdaad een correct woord, ja. Hoe lang ben je ermee bezig om dat voor te bereiden? Ja, voor mij is het wat minder dan natuurlijk voor de organisatie. Want er zit een hele organisatie achter van de Stichting Samenloop voor Hoop. En ja, goed, die werken de ideeën uit. Die maken een draaiboek en dat soort zaken. En dan komen wij dus regelmatig in beeld van kan dit bij jullie, kan dat bij jullie, mogen we dit, mogen we dat en zo, weet je. En zo kom je uiteindelijk tot de dag zoals die vandaag nou georganiseerd wordt. Iedereen doet het met in zijn achterhoofd een familielid of een kennis. Ja. Hoe zit dat bij jou? Velen wel. Bij mij is het ook, ik heb ook een zus die verloren aan kanker. En ja, god, zo heeft iedereen inderdaad wel zijn gedachten daar op deze dag bij. Ja. Jos. Dat is de organisator, hè? Ja. Johan, wat ga je verwachten van de komende dagen? Wanneer is het voor jou geslaagd? Nou, als mensen het sowieso naar de zin hebben, tevreden zijn, er zelf met voldoening op terugkijken, want dat is natuurlijk een erg belangrijke, en ook een garantie om het een vervolg te geven in de komende jaren.
En ja, goed, dat is dan belangrijk dat het weer meewerkt en zo, voldoende deelname is en zo. Nou, dan kun je natuurlijk op een super weekend terugkijken. Wij hebben het enveloppenspel hebben wij hier op de kraan. Daar kunnen ze prijzen winnen van een restaurant, van een high tea, van een bloemenwinkel. We hebben sminken, daar zit onze dame die alle kindjes doet sminken. We hebben Vaderdag cadeautjes in elkaar geknutseld met heel de familie. Die iedereen kan kopen of voor iemand die ze gewoon heel lief vinden. Ja, we hebben onder andere gelukspoppetjes, we hebben van die armbandjes, we hebben enveloppenloterij, je kan knikkers raden, we hebben verschillende wenskaarten te koop, dus echt eigenlijk van alles. Het gaat goed, de verkoop. Ja, mag natuurlijk meer, dus als je nog wat mee wil nemen, kan ik wat voor je inpakken. Nou, het gaat supergoed met de verkopen. Kijk, achter jou staat alweer een klant om de bramen te kopen, dus super. Dat is heel verstandig, dus als er mensen zijn, kom lekker even wat halen, smoothies, brownies, cupcakes, van alles. Allemaal vers. Vers gemaakt door onze leerlingen. De enveloppen zijn er al zeker verkocht. En de Vaderdag cadeautjes gaan heel erg goed. En er zijn ook al kinderen geweest om te sminken. Maar we hopen dat het morgen met de kinderloop er meer kinderen zullen zitten. Nou, wij ondersteunen als kantoor. Ondersteunen wij gewoon dit project heel graag. Wij zitten hier ook in de buurt met dit kantoor. En vinden het een mooi initiatief om hieraan verbonden te zijn met ons kantoor. En dat is niet voor iemand specifiek, maar eigenlijk voor alle mensen die aan kanker lijden. Dus zodoende. Mijn zus die heeft dit georganiseerd voor ons. Die heeft kanker. Sinds kort heeft ook haar man kanker. Het gaat eigenlijk nou niet zo lekker met ze, want anders waren ze erbij aanwezig geweest. Maar wij zijn er met heel de familie, zeg maar, om hun hier bij te steunen. Ja, dat is Nikita en die voel ik hier naast me komen staan. Ja, wij zijn met vriendinnen hier voor Nikita en familie ook om haar te steunen. Nee, we lopen allemaal ons de beurt en dan met z'n tweeën aan twee. We zijn met 27 man en dan doen we gewoon allemaal twee keer een uur lopen. Dus ik moet vanavond om 8 uur lopen en vannacht om 3 uur. Mocht u denken van nou, ik wil KWF ondersteunen, ik wil Samenloop voor Hoop wil ik ondersteunen, of ik wil gewoon gezellig komen kijken bij atletiekvereniging Sprint, dan bent u tot morgenmiddag, zondag 10 juni, tot 2 uur van harte welkom hier op het terrein bij atletiekvereniging Sprint. Voor vandaag zijn we aan het einde gekomen van dit programma, maar het wordt nog heel de avond herhaald. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.